We zijn vandaag bij Gluren bij de Buren. We gaan luisteren naar muziek van de Beursband en de gedichten van Suzanne van Leendert. De Beursband speelt covers van pop en blues en zij ondersteunen de gedichten van Susanna. Het is de eerste keer dat we samen spelen en ik vind het vooral heel leuk om samen te zingen qua meerstemmig. Dus ik vind het heel leuk. En het ging best wel goed volgens mij. We willen wel gewoon we werken bij de beurs en daar willen we gaan optreden en meer in Utrecht proberen met andere bandgenoten ook. Je bent een bekende saxofonist in Overvecht. Hoe is het om nu een zoon te hebben die in je voetsporen gaat treden? Ja, heerlijk. Dat super trotsmakend natuurlijk. Hè? Dat hij zo lekker gitaar speelt en zingt en met mout. Dus, ja, je hebt het kunnen horen. Het was weer supergoed. Ik vind die stemmen ook zo ontzettend mooi kleuren met elkaar. Hè? Die stem van mout, ja, dat gaat toch door hart en ziel snijdt dat. Ja, dat vind ik schitterend. En samen ook zo mooi. Ik heb ze niet op een valse noot kunnen betrappen, dus dat zegt wat. Ga je in zijn voeten treden? Zeker, ja. Ik vind het hartstikke leuk wat hij allemaal doet. Optreden en zo. En dat vind ik ook leuk om de eerste keer te gaan optreden. Een beetje om na te gaan eigenlijk. Een beetje muziek te maken. Ik zie dat hij heel trots is erop, dus dat vind ik altijd hartstikke leuk. En je vroeg je af of een walvis verrast wordt door het wegvallen van het water. Zoals wij door een tsunami. Even later spraken we nog over het oog dat staren bleef. Hoe we ons bekeken voelden. Betrapt. Hun enthousiasme is echt geweldig. En het was hun eerste optreden. En ik vind het gewoon heel fijn dat wij samen die combinatie hebben kunnen maken van poëzie met muziek. En ja, ik denk dat het heel leuk was en heel goed ging. Ik woon ook in deze straat. En ik heb ook een keer eerder meegedaan met Gluren bij de Buren, ook hier in dit huis. En ik was heel blij dat ze me weer wilden hebben. Dus wij hebben gewoon een hele enthousiaste, leuke straat. Dus, ook nog plannen om samen iets te gaan doen? Ja, dat kan altijd. Dat doen we ook heel veel in onze eigen huiskamer natuurlijk. Dat we lekker jam sessies houden. En dan met een contrabas of een gewone bas erbij, gitaar, piano, alles kan. Saxofoon natuurlijk ook. Ja, ik vond dat de gedichten echt heel mooi in elkaar overvloeiden eigenlijk. De gedichten en de muziek. Dat zijn natuurlijk ook fantastisch. En die zijn zo. Sommige zijn. Zetten je echt aan het. Maken schilderijtjes eigenlijk. Hè? En sommige zetten je ook echt aan het denken. Zoals de kalfjes. De tong van de kalfjes. Fantastisch. Something different than before. Cause I know I've grown able to love. Ik ben nu hier vandaag voor de tweede keer om ze weer te horen. Maar ik zit de eerste keer helemaal en de tweede keer weer met tranen in mijn ogen. Zo mooi vind ik het. Het is zo ontroerend. Kritische noten, ja, dat kan ik vandaag niet opbrengen. Dat zit er niet in vandaag, Els.